sector operators hebben evenals de meeste sectoren in Suriname economische slagen moeten incasseren als gevolg van de coronacrisis. Ook hebben ze enorme verliezen geleden en hebben ze hun diensten moeten aanpassen. Na een stille periode worden diensten opnieuw geleverd, nu conform de COVID-19-protocollen. Ook is er ingespeeld op de Surinaamse markt, aangezien het luchtruim nog niet volledig is opengesteld voor toeristen. Cyrano Salman, eigenaar van resort Frederikshoop, deelt zijn ervaringen met onze nieuwsdienst. Aanvankelijk was dit resort, je ziet hoe het gebouwd is, was gebouwd voor echt de internationale toerist. En de internationale toerist die vraagt een bepaalde standaard, die een behoorlijke investering kost. Die is gewend aan een bepaalde besteding per dag op vakantie. En wij hadden ons hele product gericht naar die besteding, naar die internationale toerist. Nu we met de lokale mensen werken, hebben we dat meer dan gehalveerd. Het tarief. We komen niet uit de kosten, maar het is wel toegankelijker geworden voor de lokale mensen. Salman ziet de toerismesector harder groeien in de toekomst, maar dan moeten alle actoren op elkaar afgestemd zijn, zegt hij. Toerisme in Suriname is klein, hè, internationaal toerisme. Je praat over een 20.000 man per jaar. Ik praat niet over familietoerisme. Maar ik praat over de internationale toerist. Want die familietoerist die heeft een ander bestedingsgedrag dan de internationale toerist. Die gaat bij familie blijven of in een guesthouse, de Maiboers Revi. Werkt op de internationale toerist. En daar praat je over 20.000 man op een heel jaar. Ja. En daarvan proberen we een deel binnen te krijgen. En in die 5 jaar dat wij bezig zijn om dit gebied te promoten, zijn we dus gegaan van een bezetting van zeg maar 10% toen we hier overnamen naar richting 30%. En het was heel sterk groeiende. We zouden naar een 40-50% bezetting gaan in 2020. Omdat we heel veel boekingen hadden. En toen kwam COVID en nu ligt het weer stil. En we hopen dus dat het na COVID oppakt. Dat de groei weer oppakt. Eigenaar van resort Frederiksdorp, Cyrano Salman, tegenover onze nieuwsdienst. Hij vertelde hoe touroperators in Suriname het hoofd boven water houden gedurende de coronacrisis.